I will be lose my life, or else I would be get rigorous punishment. I was accused by belongs to the opposition parties. I was the servant of Ethiopian government. I was work in the court. The Ethiopian government, they blame me as a betrayal person. Because of that, I would get rigorous punishment. Met deze man kwamen er in september zo'n 80 vluchtelingen vanuit een grutkamp in Ethiopië naar Friesland toe. De een met nog een triester verhaal als de horen. Morgen 14 september om 5:30 landen ze op Schiphol. Vervolgens donderdag komen ze dan richting Friesland met een bus. Dan volgt er een ontvangst op het gemeentehuis. Een welkomstwoord van de waarnemend burgemeester. Er worden wat formaliteiten geregeld en vervolgens gaan onze vrijwilligers met de mensen naar de huizen toe die dan deels zijn ingericht. De rest moeten ze toch zelf doen. Om uit te leggen hoe alles in de huizen in elkaar steekt met de sleutel, gas, water en elektrisch. De medewerkers zijn nu nog met de laatste klussen bezig in de woning om dat allemaal klaar te hebben. Het is nog heel veel gedoe. Maar ik denk wel dat het gaat lukken. Wie komt hier te wonen? 2 broers en de 2 kinderen. Twee jongens? 2 jongens, ja. 4 mensen? Ja. Oké. Een grote porreset. Om een lietsbietje op gang te komen, waren de lietse wenten van de vluchtelingen wat onkleid. De allernoodzakelijkste zaken waren al verst door de vrijwilligers kocht. En het horen moesten ze zelfs onderschaffen van haar lietse uitkering. Ja, klaar. Yo, en doe het. En nu gaan wij naar het gemeentehuis en dan gaan we de mensen ophalen. En dan krijgen ze een lunch. Vanaf daar gaan we naar de nieuwe woningen. Til Heven, dit hoor. Freek Lenten en Simone van der Goot kregen de zwiere taak om een peer van de vluchtelingen in de eerste man bij te staan. Ik verharen wie dit de eerste keer. Het is mijn 3e week. En het is ook eigenlijk mijn eerste praktijkervaring. Dus het is voor mij allemaal nieuw, een leerproces. Nou, ik studeer maatschappelijk werk en dienstverlening op de Noordelijke Hogeschool. En dit is mijn 3e jaar dus. En ja, ik moet hier het hele schooljaar hier stage lopen bij vluchtelingenwerk. In de verhaal binnen 40 miljoen vluchtelingen. 1 miljoen daarvan beziek je naar het westen te komen. 13.000 daarvan vreeg je elsier in Nederland asiel aan. 400 komen hier op uitnodiging van het regeer. Friesland neemt het hier van die groep 80 mensen op. Ik denk dat het heel overweldigend gaat zijn. Gewoon een nieuw land, heel anders dan waar ze vandaan komen. Zoveel nieuwe dingen waar ze mee te maken krijgen. Ik denk dat het heel veel is en dat ze daar echt adequate begeleiding bij nodig hebben. Anders gaan ze het heel erg moeilijk krijgen. Ik krijg heel vaak het verwijt van ja, waarom doe je dit voor mensen die uit Afrika komen? Komen hier alleen maar de boel opeten en opmaken. Ja, weet je. Dan zeg ik wel eens, je moet daar eens een keer geweest zijn. Je moet een keertje geweest zijn in zo'n land. Dus een keer zo'n vluchtelingenkamp bezocht hebben. Dan vraag je dat niet meer. Afsluitdijk. Ja, maar ik wil het wel even inleiden. Wethouder doet even een welkomstwoord. SMS'je, dat is 9 inrijden. Deze man, vrouwje en band staan aan het begin van een nijleben in uw provincie. Alles hadden ze achterlaten. Alleen de gaan mooiste kleren hadden ze aandien. En jood werden ze verspreid door een tal steden en dorpen. Zo is het wel in de home van deze mensen geen wollen. Wat denken ze? Wat vinden ze? En wat verwachten ze? En vooral,
vielen ze haar welkom. Er zijn altijd nog gewoon die denken dat ze vallen worden op de opjochte Friezen. Maar hem dan ook maar een moment verpleert ze zo in de situatie dat deze mensen wij komen. Arm de moelen. Er zijn dus wel 4 mensen achtergebleven in Nairobi. Dat begreep ik. Ja, die dus dan wordt geprobeerd om die zo gauw mogelijk volgende week dinsdag proberen ze dat, dus dan moeten we kijken. Welcome here in Snake. I hope you had a good trip. And you were not scared about all the water you see around you. I have a gift, very little gift to our leader. So I love a dash. This is yours. Thank you very, very much. Good luck here in Nederland. I hope you have a very pleasant and good time. Everything is beautiful. I hope and pray that God will be with me to socially integrate and live amongst you with esteem, with dignity and love. Thank you very much, man. I'm your guy. Okay. I suffered by depression, stress, because I lost a lot of things, my job, my families, and my properties. So now my life is in a good way. Elsenien had oren gedacht naar de takkomst. De een wil zo gauw als mogelijk de taal leren. Een oor vol uit het kin, voor een dadelijk zo'n het werk. En weer een oor richt het hem op de behandeling van een ziekte of een handicap. De eerste zorg op dit stuit is het naar je onderkomen. What happened with your leg? Yeah, I was born like this. Oh, okay. Ze waren hier zo net allemaal. Nee, wel. Ja? Maar dan had jij in ieder geval een complete set van al die mensen. Dit is voor de ziektekostenverzekering. De Afrikaanse kampen hebben deze vluchtelingen wel foto's van haar toekomstige wensenjoen. Maar joort zullen ze die voor het eerst echt zien. Ja, dankjewel. For you. Alsjeblieft. Hij is behoorlijk gehandicapt, hè? Ja, had ik niet verwacht zo. Ik dacht, nou ja, dat het iets minder was. Ik vind het best wel erg als ik hem zo zie lopen. Dan denk ik van ja, hij heeft het er wel zwaar mee. Green, very green. Green? Yeah. Everybody, everywhere. Do you know the name of the city? Snake. Snake. There are no snakes here. Okay. Een galerijflat in Snits is heel wat door zoals een vluchtelingenkamp in Kenia vanzelfs. Maar aan de andere kant moeten wij net denken dat deze mensen net van deze vrouw binnen. Het is de komende dagen de kunst om aan te sluiten bij haar mogelijkheden en onmogelijkheden. Wat willen ze? Wat kennen ze zelfs? En wat moeten ze hier nog leren? Weten ze wat pinnen is? Wat eten ze? Kunnen ze naar Uzielton gaan? Now we are going to communicate with the Dutch people. Now we are going to the custom, the law of the Dutch. And also now we are know some words of Dutch. You have the possibility to buy more things. Dit is voor de vuilniszak, voor de rubbish. Fatima, wil jij de keuken laten zien? Ja. She will show you the kitchen.
Okay, this is gas. It's very important for your safety to use this correct. Nou even indrukken. Probeer maar zoals je deed. This one? Yeah, press. Yes. Perfect. Kopje. Je bent hier wel even Okay, and do you know toilet paper? Yeah, you tried this before? Yeah. Okay. Tot ziens. Ik ga weg. Okay. Goed voor de ja, mooi. This is to unlock the door. You have to press. And then it can come. Oh, yeah. Contact en communicatie, dat zijn wichtige zaken bij het acclimatiseren. In Afrika binnen Bjornje haast pad van de familie. En gelukkig had deze boerman dat ik toch. Het is allemaal nieuw, hè? Ja, precies. Ja. Wij zijn van Vluchtelingen, wij hebben begeleiding. Ja. En ook mensen hierboven. Oké. Dus, We have such lack of information. Because of that, we want to meet even the neighbors of the church. We are lucky also. We are get by yourself. You are coming here. We are lucky. Thank you all. Okay. Good luck. You wanna hold this? Babystapjes. Elke dag komt iemand gewoon langs. Er komt steeds meer in huis. Je kan het wel zien, er moeten nog banken komen en dergelijke. Dat moet allemaal nog gebeuren. Ja, hoe gaan we verder? Dag voor dag. So nice. Now I feel free. I feel independent. And also I feel for the future I will be a great man. Elias maakt door paspoortprobleem zijn broer met 2 zwanen achterlaten in Kenia. Maar er is telefonisch contact. Sawa, mwambia kila mtu sawa, msalimie sawa. Jana. He say it's okay, everything's okay. He say he will come soon. When someone is using the pen, the machine, you take distance. You stand so he has enough space, okay? All right. This is very important. For ping pong. Exactly. And this is yours, okay? This is very important that this is only, I noted, but this is only for you two, okay, this code. No one else can see. Personally, it's your money, okay? Let's put it, see? It eats it up. It will come back. It's 4 numbers, so use all 4. And that's your money. Now, when you come in, you can grab one of these. So, press it. Let's go this way. What do you think? Do you think of everything in this place? Press it. Rather than they wanted to help us. They wanted to help us. They ask us. We have asked a lot of women, a lot of Dutchmen inside of supermarket. They are happy to help us. You feel at home? Yes, I feel at home. Yeah. Een soort formaliteiten kunnen door de Friese vrijwilligers in het voordien worden. Maar er zijn ook zaken die ze toch echt zelfs regelen moeten. Your name is? Also your social number. I've put it on the paper. Ethiopia. Maybe for 15 minutes service. You will sit for 2 hours, 3 hours. They don't work hard. This is the one secret of poorness. Yeah. This is telebanking. Telebanking, yes.
can use your pass in here. Mm-hmm. It's yours. That's it. Could you tell me where do you come from? I'm from Ethiopia. From Ethiopia? Yeah, Ethiopia. I fled to Kenya, and after that, I'll come by UNHCR government. They bring me here. So, you've got problems with your feet? Mm. Yeah? Yeah. Your feet or other things as well? No, this feet. It is this feet? Yeah, yeah. This is too much hard for me to walk. Difficult to walk? Yeah, this one. Okay. Can't, yeah. You can move this foot? Mm-hmm. A little bit. It's a bit cold, eh? Mm. Well, you can... Okay. I can't wear shoes. Mm-hmm. I can't wear shoes. I only walk by. That's difficult, I understand. Yeah, what we could do is make an appointment in the hospital. Okay. That the orthopedic surgeon in hospital have a look at it and see what they can do about it. Okay. Yes, shall we do that? Oké. Het gaat wel goed met ze. Ja, ze zeggen ze zijn heel stressvrij. Ze voelen zich heel goed hier. Ze bewonderen heel veel dingen. Ze zijn heel verbaasd over dingen die ze zien. Ze kregen een brief toegestuurd van de woningstichting. Die zeiden, ja, binnenkort gaan we bezig met het huis. Gaan we even schoonmaken van de buitenkant en zo. En hij zei, dat is bizar. Hij zat zo. Hij zei, bij ons, zei hij, dan komen ze gewoon je huis binnen. Nou, meneer die net naar de dokter is geweest, zijn broer komt hier eindelijk met zijn 2 kinderen. Want die had hier al moeten zijn? Die hadden hier tegelijkertijd moeten komen. Daar is iets fout gegaan en zij zijn niet op het vliegtuig gestapt. Heel jammer, heel spijtig. Maar ja, ze komen nu morgen. This one is yours? Yeah. This one? 20. Okay. 20 euros. Voor beide, hè? Dit van Dr. Comello, is dat al omgemeld? Ja. Iemand kan heel goed liever rustig zijn en toch veel innerlijk lijden heeft. Het is toch allemaal in het Engels. Ter plekke werd er een nieuwe beschikking gemaakt, maar dat houdt alles in op. De eerste 14 dagen dat de mensen ook heel gedreven zijn om zelf hun leven op te pakken. Hè? De tweede lichting komt om. Onder haar nek de broer van Elias. Wij zien 2 zwan. 2 dagen reizen hebben ze achter de reg. Op dit moment gaat hij zo'n haasting voorbij. Maar toch zullen ze hier aan een hele vierdere lippen onderom denken. De eerste confrontatie met Friesland. Met nieuwe mensen. Met mijn naam. Met het platteland. Met een trekker. Met strieën. Ik deze groep had meegenomen wat er in een koffer en een peer tassen kan. Elias had door de telefoon heen verteld wat haar te wachten staat en nou kan er net wachten om de nieuwe flatje in te letten. Ze komen met zijn trein bij hem in de huis om de Vermeeren stritten in Snits. Go to him. He. My name is Klaas. My colleague's name is Saakje.
It's from the government. You have to do this examination. It's stated by the government, actually. What kind of work do you want to do here? What kind of work did you do in your native country? What's your dream? Mechanic. My plan is, first of all, I want to know the language of Dutch. Yes. I was a teacher. A teacher? Yeah. And my dream is to come to Holland to get the medication about my leg. Slaapkamer. Yes. De deur. De keuken. This one. Here we go. Okay. Like this. Well, I think something has to be done, but I don't know what. This is quite a complicated situation. It's not easy. When there's going to be an operation, it won't be in this hospital. I think it's something for a university hospital. Okay. De oudste zoon, Hameza, moet nog bot wennen in de internationale skekelklas van de Pieter Jelle Squalmierskip in Ljouwert. Het is een paar dagen verkriest en letterlijk alles is hier oors. Hij heeft natuurlijk moeite met lopen, dus we zijn gaan kijken van nou, wat zijn oplossingen voor hem om toch gewoon mobiel te kunnen zijn. Dus bij het WMO zijn we geweest. En nou ja, dit is een voorstel. While you're driving, you can turn the speed a little bit harder. Yeah. And a little bit slower. Ja, dat was nieuw. Ja, hij deed het. Oké, wel? Oké. Dankjewel. Heb je je waar? Bij waar? Lekker.